Welkom bij onze Zauberflöte, waarin Pamina, een vrouw met lef, vrije vogel Papageno, 3 dames die zich vol passie op prins Tamino storten en een nachtelijke koningin die op hoge toon het woord voert, u meenemen in dit prachtige sprookje dat zich in deze ansenering afspeelt in een droomwereld. Geholpen door bijzondere personages, want je weet maar nooit wie je in je dromen tegenkomt, moeten Tamino en Pamina van de vrijmetselaar Sarastro allerlei beproevingen doorstaan om hun liefde voor elkaar te bewijzen. Ze gaan dan ook echt voor elkaar door het vuur en het water. En Papageno en Papagena? Zij verheugen zich enorm op hun nageslacht, net zoals wij ons verheugen op uw komst naar het theater, om te genieten van die Zauberflöte, begeleid door het Limburg Symfonieorkest onder leiding van dirigent Per Otto Johansson. Kom naar Opera Zuid!